het grote bedrijfsnetwerk proberen we daadwerkelijk mensen en organisaties te inspireren, te verbinden en te versterken. En op zo'n dag als vandaag hebben we een expert als een Ben Tichelaar, waarbij we de CSR-managers daadwerkelijk met elkaar in contact laten komen en ze helpen naar een volgend niveau te brengen op het gebied van duurzaamheid, zowel voor zichzelf als voor hun organisatie. Nou, wat mij bijzonder aanspreekt bij het grote bedrijvennetwerk van MVO Nederland is dat zij bijzonder goed in staat zijn om thema's die in MVO-land zeg maar, spelen op een dusdanige manier te agenderen dat je daar als MVO-manager meteen concreet mee aan de slag kunt gaan en ze helpen je met het geven van een invulling daaraan. En een ander ding wat mij bijzonder bevalt is de mate van openheid die er is tussen de deelnemers onderling om ook de dingen die niet goed gaan en de dilemma's die je tegenkomt om daar open en eerlijk met elkaar over in gesprek te gaan. Nou, wat ik leer binnen zo'n netwerk hè, is in dialoog met andere mensen die uitdaging ook hebben, is hoe pakken zij het aan? En ook door in contact te komen met specialisten en experts, dat je steeds meer van elkaar leert van hoe brengen wij deze discussie binnen ons bedrijf verder? En dat is heel hulpzaam. Ja. Wat wij concreet aan MVO Nederland hebben gehad, het afgelopen jaar om als voorbeeld te noemen, is dat zij meelezen met ons maatschappelijk en sociaal overzicht. Zij kijken bijvoorbeeld met ons mee naar transparantie-benchmark-richtlijnen of GRI-richtlijnen en adviseren ons op bepaalde punten. En zij kijken ook gedurende die weg mee naar dingen die we bijvoorbeeld in de toekomst kunnen verbeteren, optimaliseren, anders kunnen doen. Mensen willen zich ook prima laten veranderen, mits ze maar op dit moment pijn ervaren waar ze vanaf willen. Maar lijkt het alsof alles goed gaat en je wordt dan geconfronteerd met een verandering die je zelf niet hebt besteld, dan wordt het lastig. Wat wij op dit moment aan het grote bedrijvennetwerk hebben, is dat wij heel snel een coalitie kunnen bouwen van infrabeheerders in Nederland die allemaal een gezamenlijke duurzame ambitie gaan nastreven. En die ambitie die gaat over het duurzaam inkopen van onze apparaten, onze assets. En het duurzaam inkopen van de stroom die wij met z'n allen gebruiken. Ik denk dat voor heel veel CSR-managers geldt dat ze eigenlijk in hun dagelijkse werk een beetje alleen kunnen zijn in hun bedrijf. En hier kom je gelijkgestemden tegen. En je krijgt ook van MVO Nederland een stuk ondersteuning, bijna een stuk coaching zou je kunnen zeggen, om je rol op te pakken. Op het gebied van duurzaamheid. En ik denk dat dat voor heel veel mensen een echte stimulans is.